Het is dinsdag 5 december, de dag waarop de Oranje Heren in India hun laatste poolduel speelden van deze HWL-final. Vandaag in de uitzending voormalig succescoach van Nederland, India en Pakistan, Roeland Oltmans. We gaan beginnen. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Shoot. Vandaag in de uitzending te gast Roeland Oltmans. Roeland, welkom. Leuk dat je bent. Dankjewel. Een eer om je aan deze tafel van Shoot te mogen ontvangen. Daar zijn we heel blij mee. We hebben samen die wedstrijd gekeken, Nederland-België. De Belgen wonnen de derby de Lage Landen met 3-0. We gaan straks inzoomen op die wedstrijd. Jij gaat jouw analyse erop loslaten. Maar eerst, ik was blij, Roeland, dat jij jouw telraam mee had genomen om het aantal corners in deze wedstrijd bij te houden. Het was echt niet normaal zoveel corners, toch? Nee, het viel me al met eerdere wedstrijden ook op dat er heel veel corners zijn in dit toernooi. En deze was natuurlijk weer 15 corners. 10 voor de Belgen, 5 voor Nederland. Ja. Dat is eigenlijk ongelooflijk veel. Ja, is daar wel een verklaring voor te vinden? Is het een verklaring in het veld? Of is het, ja. Nou, ik vind dat iets te simpel. Omdat hoewel het veld natuurlijk niet geweldig is, dat kunnen we zien bij het stoppen van de corner. Maar het weggeven van corners, of dat nou ook aan het veld te wijten moet zijn. Af en toe een hobbeltje. Hè? Ja, dat kan. Maar het zegt met name het een en ander over de verdedigende organisatie. Ja, dat begreep ik al van jou. Het veld wordt vervangen, hè, richting het WK. Ja. Daar heb jij mede voor gezorgd dat veld... Ja, ik heb het in ieder geval aangegeven een tijd geleden toen duidelijk werd dat het WK in Boeneswar gespeeld zou gaan worden. Dat het absoluut op een ander veld zou moeten, want dat is dit veld, ja, het is geen gezicht, vind ik. Nee. Als je Nederland, Argentinië, 13 corners, meen ik, 8 niet goed gestopt. Ja. Ja, dat ziet er natuurlijk niet uit. Nee. En als dat het voorbeeldfunctie moet zijn voor onze de jeugd, dat is gewoon niet goed. Het moet perfect zijn en al deze jongens kunnen fantastisch corners aangeven, stoppen en pushen. En dat krijgen we niet te zien, omdat het stoppen niet goed is vanwege het veld. Nou, dus, ik vind het lekker om die uitzending met positief nieuws te beginnen, Roeland. Ja. Goed veld, de WK gaan we een goed veld spelen. Goed nieuws, voordat we gaan inzoomen op die wedstrijd Nederland-België, gaan we eerst even kijken naar de hoogtepunten. De hoogtepunt uit het duel tussen Nederland en België, met de strafcorner voor Nederland. Nog altijd zonder Mink van der Weerde. En dan vallen de Belgen aan met Tom Boon. En bij Oranje in het doel Sam van der Ven. Het staat nog 0-0. België tegen Nederland. De finale van het Europees kampioenschap in augustus in Amstelveen. Toen won Nederland met 4-2. En dit begint toch veelbelovend voor Nederland. Met Mirko Pruiser, die tegen de Argentijnen trefzeker was. Dan die Belgische strafcorner. En daar is de specialist van de Belgen, Loïc Luipaert. Hij maakt zijn 5e van het toernooi. Perfect aangegeven. En het is een onhoudbare strafcorner voor Sam van der Ven. België op een 1-0 voorsprong. Ja, de Belgen die tot dusver 2 duels hebben gewonnen. En de strafcorner loopt niet in alle gevallen geweldig. Doquier heeft dan hier de bal. En dan weet België alsnog een kans te creëren. Maar Van der Ven zit er goed bij. Nederland dan met de counter. Met Brinkman die in de cirkel is gearriveerd. Maar dit gaat heel erg mis voor Oranje. Kellerman speelt de bal achter Brinkman. En dus is de kans verkeken. Dan aan het einde van het tweede kwart. Opnieuw een strafcorner. En weer is daar Luipaert. En zo staat België op een 2-0 voorsprong. En zo maakt hij zijn 6e van dit toernooi in India, in Bhubaneswar. België dus op de eerste plaats in de pool. Dat staan ze al na 2 wedstrijden. Dat betekent dat ze gaan spelen tegen de nummer 4 van de andere pool. En dat is India. En dan dit moment aan het begin van het derde kwart. En het is een andere specialist bij de Belgen. Tom Boon is de naam. 27 jaar, de Belgische aanvaller. Met de strafcorner. Boon scoort België op een 3-0 voorsprong. Ja, Nederland probeert dan ook nog vanaf de kop van de cirkel te scoren. Dat gebeurt hier, lijkt het. Maar de Belgen vragen een beslissing aan van de videoscheidsrechter. Een team referral. De goal wordt dan afgekeurd. En dan komt er opnieuw een strafcorner voor de Belgen. En dan wordt het weer gevaarlijk. En dan uiteindelijk de bal bijna voor de stick van Keusters. En dan volgt er een strafbal. Stick tackle is het. De Vies en ook de videoscheidsrechter neemt dat over. Maar een 4e tegentreffer blijft Nederland bespaard. Want Luipaert scoort niet vanaf de strafbalstip. Eindstand 3-0 België tegen Nederland.
Ja, Roeland, een 3-0 nederlaag. Ik had het idee, eigenlijk zat het er geen moment in vandaag voor Nederland. Hoe kijk jij ernaar? Ja, in principe heb je natuurlijk gelijk. Er is heel even een momentje geweest. En dat is eigenlijk al meteen in de eerste 30 seconden dat Nederland meteen een corner krijgt. Ja. Ja, als je die maakt, dan zet je een andere teneur voor de wedstrijd. Dat is niet gebeurd. De rest van het eerste kwart bleek er redelijk gelijk op gaan. Maar in het tweede kwart werd natuurlijk een enorm verschil gemaakt. Dat zag je al een aantal cirkelpenetraties aan het aantal schoten op doel. En uiteindelijk ook in de stand, want dat was 2-0 met de rust. Dus in dat tweede kwart met name is het verschil gemaakt. En dan loop je eigenlijk achter de feiten aan. Het wordt niet elke keer na een 2-0 ruststand 4-2 zoals op het EK. Nee, dus daar kan je niet op gokken. Ja, bij 2-0 dachten we nog even na. Nou, het EK in het achterhoofd, dat kan nog zomaar eens omgebogen worden. Maar eigenlijk ook in de tweede helft heeft het niet gezeten. Nee, Nederland werd iets beter in het laatste kwart. Goed, dan is altijd de vraag waardoor dat komt. De wedstrijd is dan eigenlijk al gespeeld bij 3-0. Nederland nog wel een paar kansjes en corners gecreëerd in die fase. Maar het leek er ook of de Belgen het wel goed vonden. Daar heeft denk ik ook alles mee te maken. Dat de Belgen weten dat ze morgen al hun halve finale moeten spelen tegen India. Ja. Waar Nederland een extra rustig heeft. Dus ik denk dat soort dingen ook een rol speelt in uiteindelijk de keuze tot hoe diep je wil gaan in zo'n wedstrijd. Ja, en je zag inderdaad dat die Belgen richting het einde toch een beetje het gas eraf. Ja, ik vond dat... Ze deden nog wel, maar het was niet meer met de overtuiging. Het was ook niet nodig. Nee, het was niet nodig. Zo'n poolfase, zeker in de AWL, waarbij iedereen doorgaat naar de kwartfinales. Ik kan me voorstellen dat je als coach die poolfase gebruikt om te groeien als team. Wat is jouw conclusie nu na 3 wedstrijden van Oranje? Ik moet je zeggen, ik heb de eerste wedstrijd niet gezien, maar wel de commentaren gelezen. Dat was niet zo goed. Nee. De tweede wedstrijd tegen Argentinië vind ik met name dat ze de eerste helft goed gespeeld hebben. Maar de tweede helft zag ik toch ook alweer een stukje terugval. Maar dat kon je toen nog afdoen vanwege het feit dat ze 3 spelers minder hadden. Vanwege blessures en ziektes. Ja. Maar vandaag heeft het er echt geen moment in gezeten. Nee. En dan denk ik, zijn ze echt gestegen? Nee. Onze verslaggever Sander Kollewijn is in India. Die sprak direct na afloop van de wedstrijd met bondscoach Max Caldas. We waren vandaag een beetje zoekende vanaf de eerste kwart. Begonnen we heel goed eigenlijk. Hadden we een kans aan een corner. Dus begonnen we wel goed. Alleen, eerste minuut al. Ja, alleen die assertiviteit, onze spel, was daarna wel zoekende voor de bijna 3 kwart. Via de kwart komt hij naar boven met alle kansen die we hebben gekregen. De corner en de corners aan de rest. Alleen, gevoelsmatig was een beetje domino effect. We waren in de eerste 3 kwart gewoon overal te laat. En, we lieten een ploeg dat goed kan spelen en nog rustiger spelen. En dat is wel iets dat we moeten ons kwalijk nemen. En, zeker, we hebben net gezegd, we moeten vanaf een andere vat tappen vanaf morgen. Nou, duidelijk hè, Max is zwaar ontevreden over het, met name over het spel dat ze spelers op de mat hebben gebracht. Ja, dat begrijp je dan. Hè? Als ik jou net zo hoor, dan kan ik me zijn reactie voorstellen. Ja, natuurlijk ben je teleurgesteld als coach. Kijk, Nederland heeft in 2017 tot nu toe gewoon op 2 toernooien gewoon echt indruk gemaakt. Hè? De halve finales World Hockey League, echt fantastisch gespeeld in Londen. En ook op misschien de poolwedstrijd tegen België na op de EK hebben ze ook wel heel goed gespeeld. Structuur was helder, was duidelijk, het was agressief in de verdedigende. Het was, de omschakeling was het goed, met name de spelers die... de leads moeten maken, zich aan moeten bieden om het makkelijk te maken voor de balbezitter. Die waren continu in beweging. Ja, ja. Dat zijn dingen die ik op dit moment niet terugzie. Ja, structuur, en dan, omschakeling. Het is nog niet op orde. Nee, het is nog niet op het niveau waar het geweest is. We weten gelukkig met z'n allen dat ze het kunnen. Ja. Alleen, nu is wel het moment om dat te gaan laten zien. Je kan niet ook na de vierde wedstrijd nog zeggen van... het is ons niet gelukt, het moet er nu gaan gebeuren. Je bent in augustus ontslagen als coach bij India. Had jij niet veel lief op de bank gezeten daar nu tijdens de HBL? Ja, natuurlijk. Ik bedoel, ik heb een jaar geleden, in december, een contract getekend voor 4 jaar. Ja. Tot en met de Spelen van Tokio. Dus natuurlijk had ik daar liever op dit moment op de bank gezeten dan dat ik hier bij jullie zit. Ja, ook leuk, maar heel anders natuurlijk. Maar anders. Ja. Kijk, maar met welk gevoel kijk jij terug op de maand augustus, op jouw ontslag? Is dat... heb jij veel wrok of heb jij veel onbegrip? Ja, ik heb zeker onbegrip. Ja. Nogmaals, we waren met een heel duidelijk proces bezig. Alleen, dat woord proces willen ze daar niet graag horen. Ze willen alleen maar horen vandaag winnen, vandaag winnen, vandaag winnen. Waan van de dag regeert dan? Ja, dat is natuurlijk al jaren zo. En dat hebben we geprobeerd te doorbreken. Ik denk dat we daar 4 jaar lang heel redelijk in geslaagd waren. Er zijn wat wijzigingen geweest in de organisatie daarna. Ja.
ja, vanaf dat moment is het wat mij betreft in ieder geval niet meer goed gekomen. Nee. Als je kijkt, van, jij zegt van deze HWL had een piekmoment ook moeten zijn voor India. Wat is dan de reden dat het nu dan niet lukt? Ja, het is natuurlijk altijd lastig, hè, van afstand te kijken. En zeker als je aan één kant tot de inkoud wordt, weet wat er allemaal gebeurd is. Aan de andere kant natuurlijk niet exact weten wat de laatste weken en maanden gebeurd is. Wat mij opvalt is dat er eigenlijk te weinig met een kern wordt gespeeld van het team. Er wordt te veel gewisseld. Als je kijkt weer het team wat de Asia Cup net gewonnen heeft. En je vergelijkt dat weer met deze groep die nu speelt. Zijn er toch weer een aantal wijzigingen doorgevoerd. Ja. Ik kan me voorstellen dat je wijzigingen doorvoert in de opbouw naar grote toernooien toe. Maar als je piektoernooien moet zijn, dan moet je toch zorgen dat je met je sterkste team daar bent. Ja. En het sterkste team wil niet altijd zeggen de beste spelers. Hè, want er zijn een aantal goede spelers bij, maar die zijn langdurig geblesseerd geweest. Die zijn nu voor het eerst weer terug in de verdediging. Ik vind zelf dat de beste verdediger van India niet geselecteerd is, bijvoorbeeld. Dus ja, er zijn wat mij betreft... Je zegt eigenlijk op zo'n toernooi als dit, dan moet je in de voorhand moet je gewoon niet in één keer nieuwe mensen gaan inpassen dan. Nee, kijk, je kan best één of twee nieuwe mensen inpassen, maar dit zijn er wat mij betreft gewoon te veel. Te veel geweest, ja. Ja. Onze verslaggever Sander Kollewijn is in India om ook te vloggen, Roland. Ja. Hij maakt voor iedere uitzending van Shoot maakt hij een vlog. En in deze uitzending, voor deze uitzending ging hij kijken bij Mats. Oftewel, op Instagram kennen we hem als Goalie Mats, een 11-jarige superfan van Oranje. En Sander zocht hem op de tribune. Ik zit hier samen met de allergrootste hockeyfan, dat is namelijk Mats. Want hij is helemaal uit Nederland, is hier boeren aan het warm gekomen met zijn vader. En je hebt ook al, je bent hier ook al een beetje bekendheid, want ze... Ja, ik heb echt al 100 selfies gemaakt. Echt? Al die Indiërs komen naar jou toe? Ik kan niet eens rustig een glaasje water halen. Echt niet? Maar ik zal even laten zien hoe Mats er zo uitziet. Ja, dat is het. Nou, Mats staat daar volop in de belangstelling. Hè. Zijn blonde krullen op de tribune van Bhubaneswar vragen om aandacht. Ja. Hoe zit dat met jou daar, Roland? Je bent er lang geweest, hè, lang als hoofd van het Indiase hockey, de hockeymannen gestaan. Hoe ga jij daar over straat? Kan jij een beetje normaal over straat daar? Ja, ik kan best normaal over straat, maar regelmatig komt er wel iemand naar me toe of je even een selfie mag maken. Ja. Dat zijn wel dingen die regelmatig gebeuren. Ja. En het was ook wel aardig, zeker na die periode dat ik natuurlijk net ontslagen werd, dat er veel mensen naar me toe kwamen die mij kwamen vertellen dat ze totaal niet met de bond eens waren. Ja, en dat de bond corrupt was en dat er allerlei andere dingen in het spel moesten zijn en dat soort zaken. Dus jongens, nou dankjewel, maar in die end is er gebeurd wat er gebeurd is, dus het valt niet terug te draaien. Je hebt al zo'n uitspraak, hè, win the crowd, hè? Zolang je het publiek achter je hebt staan, maar dat gaat dan... Gaat daar echt niet op. Nee. Dus, en voor de rest, normaal over straat, geen rare taferelen. Als jullie met de spelersbus ergens aankwamen. Ik heb wel eens beelden gezien, dat is gekkenhuis dan. Hè? Ja, als je net voor in een belangrijk toernooi zit. En zeker als je dan ook nog goed doet, dan staan ze wel op te wachten. En als je het echt goed doet, dan staan ze na afloop ook helemaal gek te zijn. Ja. Prachtig, Jeugd WK bijvoorbeeld, is een mooi voorbeeld. Vorig jaar in Lucknow, hè? Ja, vorig jaar in Lucknow. Nou ja, daar stonden ze wel op de de bussen, de bonken en de beuken en te wachten. Ja, dat is een mooie ervaring. Is dat natuurlijk. Niet het mooiste land dan om dan in te zijn qua hockey? Ja, je bent ook coach van Pakistan geweest. Kan je het een beetje met elkaar vergelijken? Ja, zeker. Dat kan je zeker vergelijken. Ja. Ja, in Pakistan, als het goed gaat met Pakistan. Ik heb één toernooi meegemaakt in Lahore dat goed ging. Onder een bronzen medaille, Champions Trophy. Ja, en daar zag je dezelfde tevreden. Maar dat is eigenlijk nog veel erger, want daar kunnen 90.000 man in het stadion. Dus zelfs als het stadion half vol zit, dan zitten er nog altijd 45.000 man in. Geweldig zeg. Ja, als die een beetje aan je bus beginnen te drukken. Ja, dan wordt het spannend. Dan heb je een mazzel dat je dan de coach van het thuisland bent. Ja, inderdaad. Dan even een andere vraag. Ben jij een beetje thuis op Instagram, Roland? Ik heb een account. Ja, ik zag dat is ook alles. Ik heb wel even research gedaan natuurlijk. Ik zag dat je een account hebt, 0 berichten, verteld, maar 14 volgers. Nou, dat is toch mooi. De verhouding is meer dan uitstekend. Het zal ook niet meer worden zolang je er 0 posts op. Nou, het is nu ook tijd voor onze Instagram-rubriek. Hè. De rubriek heet Social Shuffle. Jullie kennen hem thuis allemaal al. Daarin eigenlijk een verzameling van de leukste Instagram-post uit India. Dus laat maar komen.
Kwartfinales gaan beginnen. Nu gaat het toernooi echt beginnen. Ja, gelukkig zou ik zeggen. Gelukkig zou ik zeggen. Iedereen kijkt er naar uit. Nederland gaat in de kwartfinale donderdag om 3:00 spelen tegen Duitsland. Ja, wie gaat die wedstrijd in als favoriet? Ja, ik heb straks al gezegd dat zo'n toernooi gaat uiteindelijk om deze wedstrijden. De Duitsers zullen op dit moment wel een voorsprongetje hebben. Mentaal gezien ook. Want die hebben, denk ik, toch heel behoorlijk gedaan. Hè? 2 keer met 2-0 gewonnen. De organisatie staat goed. Nederland heeft veel goals geïncasseerd. Eigenlijk te veel. Mm-hmm. Verdedigende organisatie moet veel strakker worden. Mm-hmm. De druk op de bal zal enorm moeten toenemen tegen de Duitsers. Als je Fuchs zoveel ruimte geeft als ze vandaag een paar Belgische spitsen geven, dan wordt het een lastig verhaal. Kijken we naar de andere kwartfinale. India wacht nu de wedstrijd tegen België. Niet makkelijk wordt dat. Kijk, als ik op dit moment kijk hoe België speelt, met eigenlijk speelsgemak, want ik vond niet eens dat ze het allerbeste niveau van België zelf hebben laten zien in deze wedstrijd tegen Nederland vandaag. Ja, dan vrees ik toch wel een beetje voor India. Nou, we gaan het zien. Slotvraag, Roland, want we zijn er bijna doorheen. Slotvraag, wanneer gaan we jou weer terugzien als hoofdcoach? Ja, dat is altijd afwachten. Dat weet je nooit precies van tevoren. Nee. Ik heb ook nooit gepland dat ik naar India en Pakistan zou gaan. Opeens werd ik gevraagd om naar India en Pakistan te gaan. Ja. Dus dat wacht ik rustig af. Ik heb wel al met een paar landen gesproken. Dat heeft tot nu toe niet tot iets geleid. Zeker nog interesse om nog iets te doen. Ja, een mooi avontuur ben je naar op zoek. Ja, het moet zeker avontuurlijk zijn. Ja. Ja, het hoeft niet per se te zijn direct in de absolute top van het hockey. Maar als je ergens kunt werken waar mensen ambitieus zijn, dat is een voorwaarde. Er moet een plan liggen, er moet iets ambitieus zijn. Ze moeten echt de weg omhoog willen inslaan met een programma die dat mogelijk maakt. Ik heb met één land gesproken. Buiten Europa? Die wilde dat graag. Buiten Europa? Nee, dat zeg ik even niks op. Maar ja, die wilden dat wel, alleen er was geen geld voor een programma. Ja, dan houdt het dus op. Ja, er moet wel mogelijkheden liggen. Je kunt wel roepen dat je ergens naartoe wil. Alleen dan moet je ook de voorwaarden creëren om dat te realiseren. Ja. Nou, als dat er is, en dat kan op een manier zoals ik het ingevuld zou willen zien, dan ben ik zeker nog in voor een mooi avontuur. Ja. Goed nieuws. En tot die tijd, je bent nu in India aan de slag in een district. Hè, gevraagd door de minister van Sport al daar. Ja. Om zeg maar het Indiase mannenhockey in dat district te stuwen, te scouten, te ontwikkelen. Ja, mannen en vrouwen. Madhya Pradesh, die hebben echt een fantastische sportminister, een vrouw, die er al jaren zit. En die heeft maar even één ambitie. Die zegt, er moeten zoveel mogelijk spelers en speelsters van mijn provincie in het nationale team van India komen. En dat begint bij een goed stuk talentontwikkeling. Ja, en dat is de opdracht. Dat is de opdracht, ja. Ja, mooi. Hoeveel tijd breng jij door in India? Ja, minimaal 3 maanden. Ja. En dat kan nog iets uitgebreid worden, maar dat op dit moment heb ik daar nog geen ja tegen gezegd, omdat ik zelf nog even een beslissing moet nemen wat ik exact verder ga doen. Ja, en of er misschien een mooi land voorbij komt. Een mooi avontuur om nog een keer in te stappen. Dat zou kunnen. Dat zou mooi zijn. Dat houden we in de gaten, Roland. We houden de lijntjes kort. En zodra er nieuws is, dan horen wij dat natuurlijk graag. Begrijp. Bedankt dat je er was in deze uitzending. Graag gedaan. Het was een eer. Het was leuk. Shoot is donderdag weer terug. Dan na die kwartfinale tegen Duitsland. Dan ook de gast Sander de Wijn. Dus dat belooft weer een mooie uitzending te worden. En voor nu, we gaan eruit weer met een toffe battle. En ditmaal tussen Mirko Pruijser en Bjorn Kellerman. Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Sowieso, jij gelijk. 100% tegelijk. Nee, niet doen. Nee.